Vandaag gaan we maken varkensreepjes met champignon, kaassaus, ragoutachtig iets. En zelfgemaakte pasta. Het basisrecept is 100 gram meel, een ei en een eetlepel olie eventueel. En zometeen de rest. En na een goede 10 minuten is dit je deeg. Nou, aan deze kant ben ik dus de pasta aan het uithangen. Zoals je ziet is het pasta speciaal geworden met kruiden er doorheen. Hier staat de groente met vlees klaar. Hier staat voor zometeen de kaassaus klaar en daar kookt het water voor de pasta. De bloem heeft nu inmiddels al een minuut gekookt. Ik ga nu langzaam de melk bijvoegen. En dan wordt het een kaassausje zometeen. Okay.